reizen nu de camping uit van Nootodden. We kruisen het vliegveld, landingsbaan, startbaan, dichte mist. En we gaan op weg naar Oslo. Eerst Drammen, morgen Oslo. We pakken daar een ferry. In verband met het faillissement van Holland Norway Lines konden we geen ferry meer terug nemen. En dan gaan we maar met de ferry van Oslo naar Kiel, daar per trein, niet door Denemarken. Maar eerst dus richting Drammen via Nootodden. Daar ligt Nootodden. Fietspaden langs drukke wegen. Dit is Nootodden, centrum. Helemaal uitgestorven. En dat op zaterdag. Dus is de mist opgetrokken en fietsen we door een hele mooie bosrijke streek. Het gaat wel omhoog, dus we moeten flink klimmen hier. Dit is een mooi watervalletje op weg naar Kongsberg, een hele lange afdaling. Naar een kolletje van 500 meter. In Drammen kamperen we op de duurste camping van de hele tocht. Voor 600 Noorse kronen krijg je hier bijzonder weinig waar voor je geld. Oud en gedateerd sanitair, geen wifi, maar wel een mooi grasveldje voor de tenten. De volgende ochtend is het opnieuw mistig als we de camping verlaten. We fietsen eerst langs de rivier door rustige woonwijken. Ook hier heeft storm Hans veel verwoest. Vele stukken fietspad langs de rivier zijn afgesloten. Het is Drammen. Weer wat afsluiting hier. Voetgangersbrug. Sommige paden zijn natuurlijk beschadigd door de storm. Grote weg richting Oslo. Onze laatste rit voor deze tocht. En dit is het centrum van Drammen. Het is steeds mistig. Hier volgt een landelijk stukje naar al het stedelijke verkeer. Kruip door, sluip door, fietsroutes.
wegonderbrekingen, wegwerkzaamheden. Hier een mooi fietspad. Door een wat landelijke omgeving. Richting Hierbien. Waarschijnlijk een oud spoorlijntje geweest. Het is een spoorlijnfietspad. Je fietsen kom je iemand omhoog. Wel een heel mooi uitzicht. En dit is dus route nummer 4. Nationale fietsroute nummer 4. Super stijl. Gewoon niet te doen. Al lopend niet. Bijna niet. We zijn wel boven gekomen. Paradiesbakkenen heet dit. Zandvika, de stad Oslo. Volgen route 1. Dan gaat hier naar rechts. In Oslo fietsen we naar het Vigelandpark ter afsluiting van deze mooie fietstocht door Noorwegen. Dit is het Vigelandpark, allemaal blote beelden.
is het Opera House. Daar is het Munchmuseum. De volgende dag varen we met de ferry van Oslo naar Kiel en reizen verder per trein terug naar huis. Bij de check-in voor de boot naar Kiel. We kunnen nog niet naar binnen, we zijn ruim op tijd. En het is regenachtig, dus tijd om te vertrekken naar Kiel. De eerste etappe gaat naar Kiel, de nachtboot. Voor de boot naar Kiel hebben we last minute de vorige avond een ticket geboekt via internet. Het blijkt dat online tarieven enorm schommelen. Op de website van colorline.com betaal je voor 2 enkeltjes Oslo-Kiel, 2 fietsen en 1 hut €460. Op de website van colorline.no, de Noorse site, lijkt het ticket vanwege valutakoersen stukken goedkoper dan op colorline.com. Tickets waren daar €165 goedkoper. Dus je moet goed opletten bij het boeken van je ticket. We zitten nu op de boot. Een enorme boot vergeleken met de vorige boot. Heel shoppingcenter. Lijkt wel een stad. Zo groot is die boot. Nu zitten we in de hut. En dan wachten we om van boord te gaan. Dus we gaan even wachten tot een uur of 10. Uitzicht. Patrijspoort. Er is nog niks te zien. Alleen open zee. Douchecabine die dicht kan. Jammer had een open douche. Zonder drempel, er liep het water gewoon in de toiletruimte. Dit is mooi afgewerkt. Wat betere kwaliteit. We zitten al in Duitsland. Het is behoorlijk, maar droog. Daar ligt Kiel, denk ik. Stad van Kiel. Het station vlak bij de veerhaven. Binnen 10 minuten zijn we van de boot al op het station en kunnen we nog net de trein van 10:30 naar Hamburg pakken. We reizen weer met een goedkoop querdoegslandticket. Een goedkope manier om door heel Duitsland te reizen. In Bremen hebben we nog wat vertraging en vanaf Leer is het nog een klein uurtje fietsen naar Weener, waar we de Arriva naar Groningen pakken. Dan zijn we weer waar we begonnen waren 3 weken geleden. Dit is de brug over de Ems bij Leer. In plaats van Emden zijn we via Kiel gegaan. Met wat treinen, Hamburg, Bremen. Leer. En daarmee komen we na 1500 kilometer fietsen aan het eind van deze 3 weken lange fietstocht. Bedankt voor het volgen van deze serie en tot de volgende keer.